het leek me zo leuk om je oude kleding of tassen een tweede leven te geven. We zijn midden in de wijk Mariahoeve. Dat ligt in het noorden van Den Haag. Mariahoeve is een wijk in energietransitie. Nou, we willen graag iets doen dat de buurtbewoners iets bewuster zijn van duurzaamheid. En dat ze zelf daar ook iets aan kunnen doen. En daarom heb ik gekozen voor textiel, voor eigen kleding. Want daar heeft iedereen mee te maken. En uiteindelijk is daar het opimpatelier uit voortgekomen. Ik leef natuurlijk heel erg in een kunstbubbel met heel veel andere kunstenaars. Dus ik vind het zelf heel leuk om echt een buurtproject te doen. En gewoon mensen uit de buurt te leren kennen. Eigenlijk is hier in de wijk niet zo heel veel. Dus we hopen in de toekomst dat er meer creatieve plekken en definitieve creatieve plekken komen. Ik vind het echt geweldig dat dit hier is gekomen. Een open plek waar bewoners gewoon binnen kunnen lopen. En een mooi iets kunnen maken van wat ze eigenlijk niet meer gebruiken of dragen. En dan blij naar huis gaan door de ontmoeting met elkaar en iets moois gemaakt te hebben.